De Europese eenwording is een geweldig succes, want dankzij de Europese Unie leven we al decennia in vrede en veiligheid met een enorme welvaart. We cannot aim at anything less than the union of Europe as a whole. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Er wordt een generatie volwassen die zich meer Europeaan voelt dan haar ouders en die straks voor het eerst gaan stemmen. Welke Europese toekomst bieden wij die nieuwe generaties? Beste EU, fuck you, groeten Nederland. Deze partijen die zijn zo verliefd op hun eigen gelijk dat ze de liefde voor de samenwerking niet meer zien. En welke risico's dat met zich meebrengt, dat zien we over de grens. I think Brexit's going to be a wonderful thing for your country. Zeker zie ik wat er gebeurt. En toch ben ik een groot voorstander van een Nexit. Perhaps you need an outsider, somebody who's not European, to remind you of the magnitude of what you have achieved. So I say to you, the people of Europe, don't forget who you are. You are the heirs to a struggle for freedom. You're the Germans, the French, the Dutch, the Belgians, the Luxembourgers, the Italians, who rose above old divisions and put Europe on the path to union. Als je gelooft dat je klimaatverandering, migratie, onze welvaart alleen in Europa samen kan aanpakken, ga dan vooral stemmen op 23 mei.